Wat gaat er dadelijk gebeuren? Weet ik net. Maar daar had wel wat in de hand. Ja, Wat is dit? een vlag. De vlag Wat voor vlag? van onze klasse. Ja, want je hebt toch iets vanwege de Olympische Spelen, had ik begrepen. Ja, ja. Wat ging je hem doen? Weet ik zo net. Maar je hebt steenraaien boeten en dan kom ik nog gewoon van een oren squallen. Ja. Er gaat iets gebeuren, denk ik. Ja. Maar daar wist nog net wat. Nee. Ik vreet even aan de buurman. Wist je al wat er gebeuren gaat? Nee. Ik net. Nou, is maar even bij die juf hier. Die zit er ook aan de kant. Ze weten net wat er gebeuren gaat. Nou, het is de bedoeling dat de Olympische Spelen hier gehouden gaan worden op de Kompionschool. Als je al in de gaten wat je moet doen binnen. De opening van de Olympische Spelen. En hoe is het? Hast je een beetje de Olympische gedachten? Ja, Hoe viel dat nou? weet ik net. Koud, denk ik. Ja, Maar het wil ook echt de winter spelen, hè? ja. Of ze gaan nog weer vieren, je mag maar het erop. Oké. De Olympische Spelen die binnen toch in Canada? Ja, maar dit is hier in... ja, we willen hier gewoon tussen in de kniepen. Dus daarom wil ik gewoon hier doen. Wat doe je hem dan? Nou, we gaan aan de speltjes doen. Zie je met graderieden en bobsleeën en zo. Nou, dat is net echt weer, maar dat gebeurt niet. En geef je ook nog gouden medailles win? Denk ik net. Dit is de opmaat voor Vancouver. Oké, meesken. Hiermee verklaren wij de Olympische Spelen van de Barten voor geopend.